Een hele goede morgen, lieve vrienden, lieve volgers. Brigitte Ballings van Bounce Back Coaching in onze reeks video's over uitstelgedrag. En vandaag krijg je van mij alvast een eerste tip mee, of misschien ook twee. Ik zal wel zien wat ik doe. We zagen al dat uitstelgedrag te wijten kan zijn aan de ene kant perfectionisme. We zagen ook dat het te wijten kan zijn aan een gebrek aan motivatie, het feit dat je bezig bent met dingen die je eigenlijk niet zo echt interesseren, het feit dat je niet echt de zingeving vindt van de dingen waar je mee bezig bent. Dus gebrek aan motivatie. En ik wil het vandaag hebben over die tweede oorzaak en het toeval wil. Nu, ondertussen geloof ik al allemaal niet meer zo erg in toeval, maar dat ik zo de laatste dagen weer klanten over de vloer krijg die nu net te kampen hebben met dat uitstelgedrag. Dat is natuurlijk ook wel leuk. En ik zie dat er ook veel reacties komen op de filmpjes. Ik wil ook wel zeggen dat, dat er concrete voorbeelden zijn en dat jullie er natuurlijk wel mee te kampen hebben. Dus dat gevoel van, ik zit bezig in mijn job, want dan zitten we toch wel meer in het professionele domein van ik ben bezig met dingen die ik eigenlijk niet zo graag doe. En daardoor ga ik ze op de lange baan schuiven. En ik gaf al het voorbeeld van onze medische verantwoordiger of verantwoordigster in medische apparatuur bij operaties, die ervan geniet om in contact te zijn, het commerciële contact, het contact met dokters, met hospitalen, ook aanwezig te zijn, demonstraties te geven en dergelijke meer, maar die er niet van houdt om haar gegevens in een CRM-tool te steken. Onlangs had ik ook een psycholoog over de vloer die inderdaad wel geniet van haar consultaties, maar die eigenlijk ook wel heel veel last heeft van uitstelgedrag als het erop aankomt om haar administratie te doen, haar verslagen te maken, haar voorbereidingen en dergelijke meer. Echt concrete voorbeelden van, je doet een bepaalde taak, daar zit een bepaalde baan, daar zitten bepaalde kerncompetenties in, maar er zit ook nog wel wat andere dingen in. En dan komt natuurlijk meteen zo de vraag van, zit ik dan wel in de juiste job? En dat is natuurlijk wel een legitieme vraag die je je kan stellen. Maar het antwoord is misschien ook niet zo simpel en het hoeft ook niet zo drastisch te gaan zijn. Maar de vraag of de tip die ik jou vandaag wil meegeven, dat is van, ja, maak dat allemaal eens visueel. Bekijk nu eens in jouw baan, dus ook in jouw agenda. Ja, want als je het allemaal mooi kan inplannen in je agenda, tip nummer 1, maar daar kom ik later ook nog wel eens op terug, ja, dan kan je het ook wel helemaal visueel gaan bekijken van oké, wat heb ik gedaan? In het geval van de psychologe zal zij kunnen aanvinken dat zij haar consultaties heeft gedaan. Bij mij in mijn agenda is dat mijn individuele coaching die ik heb gedaan. En daartussenin zitten andere taken, voorbereidingen, verslagen en dergelijke meer. Als je dat allemaal mooi hebt ingepland in jouw agenda, kan je heel erg mooi visueel op het einde van de week kijken wat heb je gedaan en wat heb je uitgesteld. En je kan werken met kleurtjes of je kan werken met een tekentje, maakt niet uit. Maar kijk op het einde van de week wat je eigenlijk allemaal hebt uitgesteld en wat je dan wel hebt gedaan. En kijk eens, wat is nu, en je kan dat op 1 week doen, op meerdere weken natuurlijk, want je hoeft geen conclusies te trekken uit 1 week. Maar ga eens kijken, zodra dat je voldoende materiaal hebt van welke conclusies kan ik hieruit trekken. Ben ik in mijn baan meer bezig met dingen die ik niet graag doe of waar ik het nut niet van inzie? Of is het gewoon af en toe maar eens sporadisch en houd ik wel van beide componenten van mijn baan? Of heb ik gewoon af en toe eens geen zin om iets te doen? Overkomt mij ook eens dat er iets in mijn agenda staat wat ik gepland heb om nu te doen en dat ik op het moment zelf zeg van, eigenlijk niet zoveel zin, maar dan ga ik iets anders doen in de plaats enzovoort. Maar over planning gaan we het natuurlijk nog wel hebben. Maar maak het vooral visueel en trek dan de conclusie. Ga dan ook de bijkomende vraag stellen van als ik zoveel dingen moet doen in mijn baan die ik niet graag doe, worden mijn talenten dan wel voldoende geëxploiteerd? Heb ik voldoende challenge in deze job? En dan komen we natuurlijk bij een ideale vraag naar loopbaanbegeleiding. Als loopbaancoach begeleid ik inderdaad mensen die te kampen hebben met die problematiek en die zich afvragen op die basis van, zit ik nog wel in de juiste job? En het antwoord hoeft helemaal niet drastisch te zijn in het idee van ik moet dus absoluut van job veranderen. Wat ik meestal doe met klanten is te gaan kijken van oké, wat maakt dat je dat niet zo graag doet? En zijn er andere manieren om die taken aan te pakken? Andere manieren op jouw niveau, organisatorisch niveau, op het niveau van het team. En zijn er misschien ook manieren waarop dat jij jouw taken die je niet zo graag doet, dat je die toch leuker kan maken. Eigenlijk waren dat wel best veel tips voor vandaag. Ik heb al iets gezegd over plannen, concreet inplannen. Ik heb al iets gezegd over maak het visueel en analyseer eens wat je nu leuk vindt, wat je niet leuk vindt en wat is nu het percentage in jouw takenpakket
van dingen die je tof vindt en andere dingen die je niet zo leuk vindt en die je dus gaat uitstellen. En ja, de derde tip was dan natuurlijk van, ja, ga een traject loopbaanbegeleiding aan. En dan ben je uiteraard bij mij van harte welkom. En ik zie jou sowieso in de volgende video terug voor verdere tips rond uitstelgedrag. Hartelijk dank aan iedereen die er vandaag ook live bij was. En ik wens jullie allemaal een super fijne dag met niet te veel uitstelgedrag. Dag!